Ben ik voor de schoenskouder. Wat? Schoens wat? Dat had ik al als dat steeds hoort. Ik zal even chillen hoe mooi het hier is bij Roosje, meubelmakerij. Chips op pad, mijn oren, toch wel? Toch wel? Och, als een babytje. Babyboen. Poes. Goeiemorgen, een nieuwe week, een nieuwe weekvlog. Ik vertel je deze week iets heel leuks, want we hadden een nieuwe onwenst. En ik liet je het nieuwe tonkeboekje zien, waarin us 2 versjes staan en de clips dus echt te zien binnen. Check. Nou, goeiemorgen. Ik wil hem allereerst us nieuwe onwenst even zien. Dit is Boa. En Boa is buurskaam te waaien omdat we op bezitte wien bij Sikkehaand en Marianne. En haar ouders hier een jonge katten. En die mochten dus bijna even opheljen. En nou ja, die winnen voort verliefd. En ik kijk. En jij kijk. En toen zijn ze ook nog ziekje maar in uit. En jij zei is best. Nou ja. Ik zeg altijd nooit genoeg besten. En het is echt een scotch. Wel een boefke, maar dat maakt ik. Maar heerlijk makkelijk beestje. Onderwielens ben ik druk dwaande met het repeteren van de teksten voor Hilpen. Voor 4 in het roende documentaire geven we naar Hilpen. We zijn een paar weken rond, hebben het Woordfries niet, dus dat is echt een thuiswedstrijd. Ik had toen de vlagkamer net mij gewoon, maar ik ga een peteer gewoon met onder oren Marcel Smit. Ja, ik hou hem op een hechte wanneer het uitsturing komt, maar nou dus Hilpen. En ja, dat gaat eigenlijk best wel goed. Het zijn net heel veel teksten, we geven wel een soort dingen dwaan, maar alleen wat kwarte zin. Dus dat, ik denk dat ik me daar wel mee red. En ik ben heel nieuwsgierig, want als ik heel eerlijk ben, ik had was op televisie het, maar om echt met je te praten, ik ben heel benieuwd hoe ver we komen. Ik denk dat dat wel slaagt. Ik ben inmiddels heel wat wet. Dus daar ben ik druk mee aan het repeteren. En ik wil je nog even wat leuks chillen. Ik zal het even pakken. Iets heel leuks. Ja, het nijste Tomke-boekje. Nou, een aantal jaren van Tomke haar een versjes injongen. Dus er zijn versjes die binnen maken. Maar die maak ik dan injongen en videoclips bij mij. Zo ik deze keer weer. En er zitten weer 2 versjes in. Dus deze op avontuur. Oh, kom maar boven. Kom maar. En we gaan storm. Nou, en die versjes staan nou echt online en ben je nou extra nieuwsgierig. Check even op mijn YouTube kanaal en dan bij playlists, kist zie je. En dan staat er versjes van chits. En dan staan de 2 nieuwe clipjes en versjes echt op. Dus dat is zeker de moeite waard. En dat matcht ik nog wel heel mooi met het boek van Zaken Ontdekte Moedereiland. Dus ja, past er heel veel bij. Want dat is echt één groot avontuur. Mocht je een Tomke-boekje hebben, ik zou zeggen, lees even, check even. Hartstikke leuk. Ik zal even veel mee studeren. En nou ja, ik neem je van de week wel even mee dat ik naar Hilpen ga. Ik ben benieuwd wat Jim ervan vindt. Ja jongens, ik ben hier in Hilpen voor een aflevering weer om opnames te maken van het Hilpers. De documentaire 4 in het Roen, die het alle familieleden van het Friesbedel. En ja, we zijn nu tak aan om het Hilpers. En ik ben heel nieuwsgierig. Kan ik het verstaan? Kan ik het volgen? Wat voor gelijkenissen ben er? Wat voor verschillen ben er? Ik maak hier bij Roosje, bij Titus, maak ik even importeren over zijn schilderkunst. Want ja, daar staat Hilpen toch wel onbekend. En ik maak van de middag met Ike nog even het versje jongen. Echt nog heel leuk. Titus zijn ouders, die ben aardig op leeftijd. Maar die doen mij aan het theaterstuk hier in Hilpen. En we mij even bij repetitie. Nou, hoe mooi is dat? Ik zal even chillen hoe mooi het hier is bij Roosje, meubelmakerij. Echt prachtig spul. Nou, hier is dus al je schilderen spul. Dat is echt van heid op zo'n paak op. Dat is al hier in de hele familie dat heel trok in. Dus dat is wel heel bijzonder. En wie mij Bopper in het atelier van Titus gaan we importeren met hem. En hij is ik dwaande mijn stoeltje aan het schilderen. Dus kom ik echt even in de wereld van de Hilper schilderkunst. En ik ben wel benieuwd waarom is het Hilpers wat het Hilpers is. Wat voor invloeden had dat en waarom is dat toch anders dan mijn woordfries. Ik hoop je dat erachter komt. Ja, en nou ja, het houdt me net op. En hoe mooi dat er echt in orde staat ik nog eens. Winkel. En hier de trap op en dan gaan we naar het atelier. Is hier nog een hele mooie kamer. Echt prachtig.
En hierachter is het atelier. Kamerwisselkleer. Dat hebben niet heel veel. Nou ja, Titus zit al kleer. Nee, ook kan dat verloren. Nee. Ja. En dan vind ik het wel mooi. Hier zit het peteerken hoor. Sneers is het meeste. Ja, en wij hebben hier Titus. Nou, je bent er nog bij Roosje Oud-Henloper Kunst. Ja. Van harte welkom. Ja, wie woont nog echt alles met de hand. Krijgers vroeger. Dus wie spuitje na het, sabloneren na het, wie woont krijgers vroeger. En toen best hij nog in het atelier met mijn oor aan het zitten. Wie staat eigenlijk nog een stukje bij Ja, je staat een stukje in het dier. Ja. Wat je misschien aan met broek, wat nog wel heel mooi bent, is bijvoorbeeld de schoenskouter. Schoen is wat? Schoen is wat? Dat had ik al als dat steeds hoort. Dit zijn zo'n iets hoesjes en daar ben dat de man op zee weer. Dan moeten ze net een grote hoesje in te maken. Nou, dat klinkt als muziek in en dat kan het. Dan ben ze hier in de likjesjes. Nou, we gaan nog even wat opnames maken hier in Hielpen. Dus ze maakt nou nog even wat losse shots en weer rennen nog correct in door de haven. En dan gaan we aan ze weer waarom, maar het gaat mooi wat. Het slitjaar, joh. Een heel goed duo. Ik denk dat we het allemaal mij Ik moet aan denken dat ik wel in het Hielpen staan, hè? Oh ja, dat was de Hielpenspraat. Ja. Ik vind het knap. Ik zei het maar gewoon stug volhouden. Ik moet niet heel bestroopt hebben. Niet heel best. Kijk hier nog het visje. Prachtig. Ik zei dat het zo mooi is dat je als bij een opgroeien meest. Ja, dat is wel prachtig, hè? Ja. Die moest natuurlijk direct zwemmen leren. Dat wil je elders wel. Dat is wel weer wat spannend. Dat zou anders zijn. Mooi, de camera in het Maar zo'n stuk hout wel eens vestjes in het Hielpen. Nee, eigenlijk naad. Nee. Als het een keer vrede was voor iets, maar eigenlijk naad. Nee. Ja, wel. Ja, oh, ja. Ja. Is het eerst of Oost. oost? Van west naar oost, van zuid naar noord. Van west naar oost, van zuid naar noord. Nou, dat wil nog wat. Als je het zo inspreekt, dan klinkt het zo makkelijk, maar het is voor mij best wel lastig, merk ik. Ja. Dit uur mag zongen op een fiets of boord. Ja. Met chitselpad naar een oren tal. Mijn oren Friese groende. Met chitselpad, ja kom mij 4 in het rond. Ja. Nou. Tal die is verbindt, zo klinkt dient en ho klinkt mint. En jou droeg mijn vosjes en verhalen. Ik had even niet naar die pen aan. Want hij naar koord, dus er was maar 12 dingen. Een pen. Kunnen we wel beginnen trouwens, ja. Kunnen we zo. Zong met mij in alle Friese talen. De taal die ons verbindt, zo klinkt dien en ho klinkt mint. En jou droeg mijn vosjes en verhalen. Van Blaak naar Steer, van Zee naar Land, van Mermeldotter en van Veeralson. Met jitselpad naar Noordertal, naar de Friese gronden. Met jitselpad, ja kom er mij, 4 in het rond, 4 in het rond, 4 in het rond. Nou, kijk dan! Wauw! Mooi. Ja. Mooi hè? Mooie klank. Ja, prachtig. Nou, ik ga het peteren met Ike gewoon en het versken en wat een prachtige klanken. En wat is het moest wel even wennen, maar uiteindelijk hier ik hem onder de knippel en ja, ze werkt tevreden, dus dan is het goed. We gaan ook nog even naar het museum. Daar wordt een theaterstuk repeteren wat met kwatten opvierd wordt. Het gaat over de 800-jarige staatsrecht. En daardoor ik Titus zien ouden om mij, zien hij te zien mem. En ik ben heel benieuwd hoe het er is. Tot nota, tierenslagen, ik ga verder.
stiert erop. We gaan net alles draaien kunnen, dus we moeten nog weer een keer weer om de hielpen. Maar dat is beslist geen straf. We zijn net takkaam onder droombeelden. Het waait ik wel aardig. En nog wat PR-tekst van wie ben ik net aan takkaam. Dus we zeggen, we gaan gewoon nog even een keer een maskofje heen. En dan belooft het een hele mooie uitsturing te worden. Ik ga er echt nooit wel uit. We gaan op naar huis en want de andere keer in Hilton. Later de week hier weer ooropnames en dat wie van Chill International. En daarin laten we zien van, nou, wat zijn nou de verschillende regels in verschillende landen van ben? Maar is daar bijgelijks tot jongens let op straat te blijven, of net? Maar is daar al heel veel dingen zelfstandig? Nou, wij zagen het 5 minuten en we beginnen de opnames van Chill International. Check maar even. Nou, goeie. Och, haast een babytje. Babyboa. Hi, poes. Ja, jongens, we hadden opnames van Chill International. En deze keer gaat het erom van wat er verschillen binnen in wat er ben. In het ene land wel mij en het andere land net. Een beetje de regels en de normen en dat soort dingen. En we gaan uitbeelden dat er is een land, daar moeten de ben onder de tolve vaar 8 uur jongens thuis wezen. Dat gaat zaken dan niet. Dan zeg ik op mijn horloge en dan komt er al eens thuis, want anders is het te laat. Gaat zaken plankers op een fiets. En van nu is het Japan. Maar in Japan ben je vanaf 4 uur hier. Die wil gewoon al mijn rugzak op paard stuurt. In een grote stad. En dan is het bijvoorbeeld om een bal of een paar appels. Nou, dat is toch wel een heel groot contrast. Dus dat gaat heel dan speel je mijn rechtzakje op reg. Zakkenavond in de grote stad. Nou ja, dat. Dus ik zou zeggen, via het abonneren en te liken. En ik neem je mee. Zes poes. Hey poes. Nou, Hilde had haar nog even verklaard. Laten we even zien. Dit moest erom. De rechtzak op. Is er zin in? Mooi. Wat moest er lekker wat aan? Alleen nog maar rennen, toch? Ja. Ja, rennen met de rechtzak op. Nou, de camera zit clear, dus nou, dit komt wel clear. Ik vind het een heel mooi beeld. Super. Nou, dat hoesteraak hebben helemaal Ik ben er net. bij, denk ik. Nee. Nou, heel nou. Ren maar een beetje zachtjes die kant op, ja. En was dus waarom, Shen? Nou, heel nou clear, heel nou. Dank u wel. Dat wie hem alweer. Hey. Nou, zaken. En doe maar het heel goed fietsen, hè? Je bent hartstikke laat thuis. Doe maar eens wel plankers. Ja. Maak mij dat kouder. Nou, dat vind ik best. Ik zit hier als ook wel aan. Met een heel oor opname. Van mij mag hij. Zaken, thuis komen! We doen het zo meteen nog een keer. Probeer helemaal in het midden van de weg te blijven. En dan, als je in de buurt van de camera bent, dan reageer je verbaasd. Oké? Dan doe je de... Ja? Oké. Zaken, thuis komen! Zaken, thuis komen! Nou, de band ben clear. Nou, ik nog even. Nou, ik denk net dat ik het zo snel clear als hun. Dit wie samen een brep. Kan ik hem ietsjes hoger houden? Ja. Goed, Ja, actie. Hou hem even vast. Ja, nog één keer. Ja, perfect. Dat is één. Kinderen kunnen niet meer alle klok lezen. Nee, dit wordt nog wat. Ja, niet zo beneden. Nee, ik bedoel meer naar mijn camera toe. Zaken, thuis komen, ons is illegaal. Zaken, thuis komen. Zaken, thuis komen, 8 uur. Ons is illegaal. Zaken, thuis komen. Het is 8 uur. Ons is illegaal. Zaken, thuis komen. Het is 8 uur. Ons is illegaal. Nou, alles stiert erop. Sven is nou druk om het monteren. Hij had ook maar 2 dagen om het te monteren. Dus ik ben heel benieuwd naar het eindresultaat. En leuk dat zaken heel week een mini-raltje vertolken mochten. En echt leuk om te weten dat er zo'n groot verschil is in regels van bern in verschillende landen. Zo moeilijk hebben we het net in Friesland, had ik wel begrepen. Hey, later. Ja, en zo blikken er dus toch
wel hele grote verschillen te wezen. Zo maken ze dus in Japan al van 4 of 4 weer zelfs de straat op in de grote stad om een boodschap op te halen of een squalle te gaan. En houdt de meerskip dat wat in de gaten. En in IJsland maakten de band onder de tolven hier in de winterperiode van 8 uur binnen en in de zomerperiode van 10 uur. Ja, dat is toch wel heel oors. Dus zo daar hebben we het hier nog net in Friesland. Dit weer maar ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoon kom heen en vergeet net de chillen te downloaden van die tablet als telefoon. Want na je chitvlog, hey hoi.